Dat is niet gebeurd omdat onze bewoners dan niet zouden slapen. Maar wat hebben ze nu gedaan? Onze bewoners zijn onrustiger. Er zijn erbij die zeggen, ik hoop dat ik voor die tijd mijn ogen mag sluiten. Dat ik niet hoef te verhuizen. We zijn zo oud en dat wij nou nog op onze leeftijd de weg moeten. 80- en 90-jarigen, die zullen ze nog even naar een ander huis sturen. Dat lijkt toch nergens op. De ouderijn binnen duidelijk oervallen over het nijs van de sluiting. We treffen ze in de plaatselijke snackbar, want filmje in haar eigen kamer op de Talmahoeve wil Passana net haar. Wij zijn toch in een vrij land, wij mogen toch praten met wie wij willen. Wat is dat? Regeren eerst vooruitzien. Dan ga je eerst, dat moet misschien dicht, daar kunnen misschien zij ook niks aan doen. Maar dan moet je toch een plan hebben. Dan moet je de mensen toch niet in het ongewisse laten. Daar hebben ze het meeste last van allemaal. Wat gebeurt er met ons? Voor het behoud van het verpleeghuis in Van Waarden waard al een Facebook-actie en petitie online zet. Ook in Haarlem en Ternaert, het zwartcentra sluiten matten, komen mensen niet verzet. Want verhuisje, daar matten de bewoners net ontdenken. Als we zitten blijven, dan gaan ze er samen net uit. We gaan niet weg. Het personeel is, ik vind dat heel jammer, die zijn strijdbaar. Die willen ons helpen langs alle kanten. En ze zeggen ook, wij willen achter jullie blijven staan. Wij willen voor jullie blijven werken, zolang het kan. Hoe zou het nou komen, denk je? Nou, staren gewoon afvoeren. Juist er is ook een vrouw overleden en ben misschien heel productief helpen. Passana moet open blijven, misschien in een veranderde vorm, maar het moet open blijven, want dat hebben wij niet verdiend.